Fast emotion, maar grootzak, hij is die slogan. Arrogant, on the open. En ik word die geplein, die controle. Ik terug op mijn inner shit. Als het regent, dat ik terug op mijn mother shit. They do issues, but ik weet niet wie hij is. Sometimes forget ik met mijn relationships. Het ik is mijn poster girl, als ik kom bij kap aan. Ons is in die perel, wat dan? Was is warm, satan. Big balls, kala als platjan. Ik me doe, ik niet kijken mijn chat niet. Unstown en ik maak je bladbrie. Ze raakt hier van ik als een narpad bitch. MJ van ik blij om klats bitch. Let's go. Ja. Zullen komen om de visit. Action. Visit. I got a light in me 1 billion views. Oh shit, wie zo gedangen. We go. Jullie keep van me staan. Money kijk, check, moet dat kijk staan. Gaan we koop, ik bij aan mijn baan. Hij wil mij draaien, but I'm not the one.